35 jaar bij de politie gezeten en eigenlijk altijd op straat gewerkt in de operatie. Waarvan de laatste 15 jaar zo'n beetje als leidinggevende. En in 2024 werd mijn ex-man ziek. Die kreeg kanker en die werd ook niet meer beter. En op dat moment gebeurt er wel wat met je. Dus ik kreeg een wat korter lontje. En toen dacht ik, volgens mij moet ik er hiermee stoppen. En moet ik wat anders gaan doen. Wel binnen de organisatie, maar niet meer op straat. En dat ben ik gaan doen. Ik ben projectleider geworden. En na een aantal maanden overleed mijn ex-man. En korte tijd later mijn moeder. En kreeg ik ook te horen dat mijn huidige echtgenoot toen, Henk, ook kanker had. Dus dat waren behoorlijke impacten in korte tijd in mijn leven. In eerste instantie leek het met Henk wel goed te gaan. Maar na verloop van tijd bleek toch wel dat de boel uitgezaaid was. En hij overleed op 8 oktober. En hij was 1 oktober net 60 geworden. En ik ben wel iemand die gaat weer aanpakken. En ik hou wel weer aan het werk. En ik ging weer aan het werk, maar er kwam natuurlijk helemaal niks uit mijn handen. En toen ben ik naast mijn baan bij de politie ben ik in de horeca gaan werken. Bij Jonker Sikke, bij Allard van der Haring. En gewoon om eens even te voelen hoe dat is. Want ik heb altijd eigenlijk gezegd, als ik bij de politie niet meer naar mijn zin heb, dan begin ik een eigen kroeg. Dus ik ben bij Allard gaan werken. Daar heb ik ongeveer 3/4 jaar gewerkt. In die tussentijd ben ik met pensioen gegaan in januari 2025. En daar leerde ik Tess kennen. En samen met Tess heb ik deze kroeg. En op 1 januari kreeg ik ook een berichtje van een oud buurvrouw. En die zei van, ze zoeken nog uitbaters voor de Boers en Mamjetten. Toen dacht ik, nou dat is toch ook wel weer toevallig. Dus ik heb Tess gebeld. Ik zeg, heb je het gehoord? Ik zeg, ze zoeken uitbaters bij de Boers en Mamjetten. Dus liekt het je wat? Ja, nou dat was niet tegen dovermans oren. Dus die was heel enthousiast. En we zijn hier gaan praten en eigenlijk was het met 14 dagen rond. Dus ik ben gepensioneerd en ik werk nu 60 uur in de week. Dat is natuurlijk niet zoals het standaard hoort. Maar ja, het heeft ook met verwerken te maken, dus dat doe ik nu. En we draaien hier nu ruim een jaar. Naar volle tevredenheid, dat gaat hartstikke goed. We hebben het vreselijk naar ons zin. En we worden hier omarmd door de bevolking van Boorsum. Dus het is echt, zeker geen verkeerde keuze geweest. Als ik 's avonds mijn bed instap en ik alles voel en het overal zeer doe, dan denk ik wel eens van, was dit de goede keuze? Maar als ik dan de volgende dag hier weer kom, denk ik, ja, dit was een goede keuze. Koerst het dorpje? Ik ken de Boorsum wel, maar niet echt goed. Nee. Ik was wel eens doorheen gereden. We zijn hier ook wel eens op het terras gezeten. Maar nee, ik kon Boorsum niet goed. Nee. Wat voor soort dorpje is het? Ja, ik vind het een prachtig dorp. Er staan hier prachtige huisjes, leuke kleine straatjes, prachtige huisjes. Prachtige kerken en daaromheen ook. Het ziet er heel mooi uit. De bevolking is gewoon wel lekker nuchter. Maar ze hebben ons vanaf het begin af aan omarmd. Ze hebben een half jaar met vrijwilligers deze kroeg gedraaid, omdat de uitbater gestopt was. Alleen in het hoogseizoen hier met vrijwilligers draaien, ja, dat gaat gewoon niet lukken. Dus wij zijn hier in Boorsum echt met open armen ontvangen. En de mensen zijn hier heel hartelijk. Dus we hebben een hoge gunfactor. Ze komen hier ook trouw. Ja, ik kan niet anders zeggen, het is een geweldig dorp. Gewoon een geweldige mensen en een geweldig dorp. Waar kosten wij? Ik kom uit Noord-Holland en ik ben opgegroeid op Texel. En daar heb ik eigenlijk de eerste 17 jaar van mijn leven gewoond. En daarna naar de politieopleiding in Harlingen. Dus mijn eerste uitstapje was al in Friesland. Ja, en nu zit ik er weer. En in eerste instantie dacht ik toen ik alleen was, ik denk, godsamme zeg, zit ik hier in Friesland in mijn uppie. Maar ik wil hier niet meer weg. Net waarom naar Texel? Nee. Had je dan nog familie of net? Ja, daar heb ik nog wel familie en daar heb ik ook nog wel wat oude schoolvrienden en zo. Maar je vindt nooit meer terug wat je daar had. En Ben er nog sporen van Texel hier te vinden in de kroeg? Zeker wel. Ja, wat denk je wat er op de tap zit? En dat mij misschien wel net, maar het zit er wel op. Er staat, de vuurtoren staat er. Ik heb een schaap. Mijn vader was schapenscheerder, dus schapen en vachtjes. Ja, dat hoort bij mij, dus dat ligt hier ook. Texel, dat zit in mijn hart en dat gaat er ook niet meer uit. Waarom wil een jong famke van Texel zo graag naar de politie? Daar kom je wel heel dichtbij. Mijn biologische heid, dat wie net zo'n brave broeder.
Die heeft mijn moeder in de steek gelaten en mijn moeder heeft het alleen op moeten lossen. En mijn moeder die kwam gelukkig, mijn stiefvader, ik vind het een rot woord hoor, die kwam mijn stiefvader tegen op Texel. En daar is ze ongelooflijk gelukkig mee geworden. En dat is de beste vader die ik ooit had kunnen wensen. Maar ik denk dat daar wel een beetje de oorsprong ligt van gerechtigheid. Ja, gewoon ook laten zien dat ik gewoon uit een goed nest kwam of zo. Iets in de trant. Maar ik heb eigenlijk vanaf jongs af aan altijd wel bij de politie gewild. Ja, ja. En dat is gelukt, hè. Moet ook allemaal maar kunnen, want je moet door testen heen en zo. En je moet sporten. Maar het is allemaal gelukt. Ja. De eerste dream wie dus politie te worden en kroegbaas worden. Wanneer begon ik daarover te dromen? Dat wie in de periode dat het gewoon bij de politie, toen ik het bij de politie niet zo leuk vond. Nou, hè, die periodes heb je allemaal wel. Je hebt een carrière en dan zijn er van die fases dat je gewoon bijvoorbeeld in een leidinggevend team terechtkomt of een managementteam waar je gewoon probeert het verschil te maken, maar dat verschil gewoon niet echt gewaardeerd wordt. Ja. En toen dacht ik van, wat nou als ik het bij de politie niet meer vind? Wat zou ik dan willen? Nou, toen kwam eigenlijk dat wel in mijn gedachten. Daar heb ik het ook met sommige collega's over gehad. En die periode die heb ik in het westen gehad. Die heb ik ook wel hier in Friesland gehad. Hè, want ik heb hier in Sneek gewerkt en in Harlingen. Heb ik ook wel eens een periode gehad van, nou, zou ik dan toch die kroeg moeten beginnen? En ben ook wel eens met een vrouwelijke collega een rondje wezen maken van, nou, wat zou dan een leuke kroeg zijn? Maar echt die stap maken, dat dorst ik eigenlijk niet. En pas op het moment dat je eigenlijk alles, maar heel veel mensen verloren bent, dan pas denk je van, en nu ga ik het gewoon wel doen. En dan lukt het ook. En ik ben wel van mening dat je in het leven gewoon af en toe erin moet batsen. En dan ga je op je bek, maar dan kun je ook gewoon weer opstaan en verder gaan. Dus dat is wel mijn levensmotto. In een wachtje, ik in een hoopje, tom je omdat het slagje zeel. In die tienzen kinst vol sliepen, maar ik lees wekker en stil. Ik zag urenlang naar hetzelfde rotbehang. Du hast een nummeropname. We gaan aan even hoe de technische kant van het nummer spreken. De tekst en de opnames, waar die hoop maar. Dan leer ik me natuurlijk het versterren van inmiddels ex. Hoe neemt dat zelf? Nee, het versterren van je man. Ja, van je man. Ja, van mijn man Henk. Ja, hè, dat wie eigenlijk de laatste in het rijtje. En tijdens het ziekbed van Henk, dan heb je het over de uitvaart. En muziek verbond ons, hè, want wij maakten samen muziek. We hebben ook wel samen opgetreden, samen met zijn broer Gary. Henk zijn leven bestond ook uit muziek. Hij heeft ook altijd muziek gemaakt. Wat voor man wie het? Oh, het wie een hele grote, rustige knuffelbeer. Met een goedkoop verstand. Hij was heel intelligent. Hij reed op de bus bij Paulusma. Dus hij was touringcarchauffeur toen ik hem leerde kennen. En de laatste paar jaren had hij zijn eigen taxibedrijfje. Hoe best verliefd op hem ben? Oh, dat is eigenlijk niet geschikt voor de omroep. Ik heb Henk leren kennen in Oostenrijk. En dat kwam eigenlijk omdat mijn moeder op reis was met Paulusma reizen. En dit verhaal heb ik al eens een keer verteld. Hè? Want ik ben ook wel met Paulusma reizen in Oostenrijk geweest met de Friese Muziekweekje. En daar leerde ik Henk kennen, want Henk was de touringcarchauffeur. En mijn moeder die reed mee met de touringcar. Mijn moeder die viel in bad en die raakte in het ziekenhuis in Oostenrijk. Dus ik werd gebeld en ze lag in het ziekenhuis. Dus ik kreeg contact met Henk, want Henk bezocht haar elke dag. En op de een of andere manier had het wel een klik. En schijnbaar was hij een keer bij haar op zaal gekomen en toen had ze mij aan de telefoon. En toen zei Henk van, wie had je daar aan die telefoon? Je dochter? Ja, zei ze, dat is wat mijn dochter is, een moordwijf, zei ze. Oh, had Henk gezegd, die is ook nog vrijgezel? Ja, zei ze, is ook nog vrijgezel. Nou ja, daar begon het natuurlijk al. Dus dan ga je over en weer. Dan krijgt het appcontact en het belcontact krijgt een andere lading op de een of andere manier. En het was eigenlijk de bedoeling dat mijn moeder weg zou gaan met de ambulance, zeker op hetzelfde tijdstip als de bus. Dus dan hoefde ik niet naar Oostenrijk af te reizen, want er waren de vriendinnen en Henk was daar. Dus hoefde ik niet naar Oostenrijk. Maar zij moest langer blijven. Dus
Ik stapte op het vliegtuig naar Wenen. En ik kreeg een appje van Henk. Oh, ik weet niet of ik dit moet vertellen, Willem. En hij zei van, ja, je komt naar Oostenrijk, maar heb je al wel een hotelkamer? Ik zei, nee, dat heb ik niet. Ik zeg, maar dat regel ik wel. Hij zei, nou, chauffeurs hebben altijd een hele grote kamer. Dus ik heb eigenlijk meteen de eerste nacht met Henk doorgebracht. En dat beviel wel. En je ging niet meer weg? Het was gebeurd. Dat was geweldig. En we hadden ook echt meteen super klik. We konden het over van alles hebben. En later kwam hij natuurlijk weer op de lijn. En toen zei ik, jeetje man, ik woon in Hoofddorp, jij woont in Friesland, hardig op. Ik zeg, waarom zoek ik het altijd zo ver? Ik zeg, dus ik moet even, ik heb eigenlijk tijd nodig. En weet je wat hij toen zei? Toen zei hij van, ik wacht wel. Toen dacht ik wacht wel. Ja, hij zegt, ik wacht wel op jou, zei hij. Ja, dat is natuurlijk precies wat je horen wil, hè. Dus ik heb geloof ik een week gewacht. En toen was het aan. En toen heb ik heel lang heen en weer gereden. Vanuit het westen naar Drachten. En we hebben elkaar in 2012 leren kennen. In 2014 zijn we getrouwd in het klooster. En wij hebben prachtige jaren gehad. Echt fantastisch. En we deelden ook de liefde voor muziek. Dus we traden ook samen op, samen met zijn broer. Ja, en dan komt het moment dat je te horen krijgt dat hij ziek wordt. En dan denk je, dat kan niet gebeuren. Niet nadat al heel veel gebeurd was. Ik denk niet ook Henk nog eens een keer. En uiteindelijk geopereerd. En het leek allemaal goed. En toen, na de 3 maandelijkse controle, zat hij helemaal vol. Dus nou ja, dan weet je het wel. Dus er ging een bed in een kamertje beneden. En dan heb je de mooiste gesprekken. En ook gesprekken over de uitvaart. Henk wilde gecremeerd worden. Maar muziek is natuurlijk wel heel belangrijk. En ik zat wel regelmatig op Spotify. En toen kwam het liedje van Nee Toet Lottem voorbij. Halt me vast. Ik weet het niet eens meer in het Limburgs. Omdat ik het nu natuurlijk in het Fries ken. Waarom dat Limburgs? Ja, dat weet ik niet. Muziek is universeel, hè? Texel, Friesland. Ja, maar het liedje pakte me gewoon. Dus het was gewoon mooi. En ik hoorde ook wel, hè, het ging ook over lijden voor verlies. En het was gewoon een prachtig nummer. Het is geschreven door Frans Pollux. Het is echt heel mooi. En ik liet het aan Henk horen. Ik zeg, vind je dit niet een mooi liedje? Want we hadden afgesproken dat ieder dan gewoon zijn eigen liedje uit kon zoeken. En dat het niet zozeer was wat Henk mooi vond. Maar hij zegt, jullie moeten laten horen waar jullie je goed bevoelen. Nou, ik zeg, ik vind dit liedje wel mooi. Hij zegt, maar waarom in de godsnaam in het Limburgs? Nou, ik zeg, het voelt wel goed. Ik zeg, en het is eigenlijk ook wel een kick om een Limburgs liedje te laten horen in een aula met overwegend Friese mensen. Hè? Want dan moet het hun toch ook pakken als het mij pakt. Dus dat liedje heb ik laten horen en dat is eigenlijk altijd wel bij me gebleven. Ik moet zeggen, de eerste half jaar na het overlijden van Henk kon ik er echt niet naar luisteren. Kon ik überhaupt niet naar muziek luisteren, want dan was het alleen maar tranen. Wat voor versjes had hij uitgekozen? Hij heeft niks uitgezocht. Nee. Hij wilde alleen maar muziek horen van Andreas Vollenweider. Daar was hij echt groot fan van. Dus de ingeleide van de kist en dat hij uiteindelijk weggebracht werd, dat was muziek van Andreas Vollenweider. En dat was zijn keus. En de 3 liedjes die daarna gekozen werden, dat is gekozen door zijn dochters, door zijn broers en door mij. En dat was prachtig. Niet de lange dienst gewoon, maar wel hele duidelijke momenten voor muziek, omdat het gewoon heel belangrijk was. Ja. Dus dat nummer van Nee Toet Lottem is eigenlijk altijd wel bij mij gebleven. En dan beland je hier in Boorsum. En op enig moment zitten er 2 mensen op het terras. En dat waren Wiebe en Seel. En daar raakte ik mee aan de praat. En Wiebe bleek tekstschrijver. En in een flits dacht ik, bliksem, het zou natuurlijk geweldig zijn als hij dat liedje in het Fries kon vertalen. Alles nog, houd mij dus vast en let mij dan pas als ik alles waar je te ben los. Wees stil op zee zegt, het komt goed hoeveel dagen het mij kost. Strik je en show.
chance alleen was kist, dat ik daar terug die stem herken. En dan zweef ik samen mij op die liedje en draai mij nooit meer. Ja, die zit op het terras en die zaten hier in de bouwkleding, want ze waren druk aan het verbouwen. En we raakten aan de praat, gewoon als kroegeigenaren en met als gasten. En toen kwam ik erachter dat Wiebe ook tekstschrijver was. En toen was ineens in een opwelling van, stonden we hier toen later een keer aan de bar of zo. En toen zei ik van, we hadden het over dat jij ooit een keer een liedje had geschreven. En ja, dat ik dat eventueel wel eens een keertje opnieuw kon inzingen of zo. Ja, tussen Skimmer en Ljocht. Ja, precies. En toen dacht ik van, maar hij kan ook dat liedje van Nee doet Lot hem wel vertalen. Ja. En dat heb ik aan hem gevraagd. En de volgende dag stond het op de mail. Wat is het voor? Ja, ik koert eigenlijk wel uit de top 2000. Hè. Vanuit Limburg is er een heel soort oandiën om dat nummer in de top 2000 te krijgen. Toen dacht ik wel een prachtig mooi nummer. Verstaan er niks van. Maar ja, ik bedoel, Franse nummers, Italiaanse nummers, versteert het net, maar het pakt die wel. Hè. En dat wie dit nummer ik, maar hoe het dan vierst het weer. Totdat Mario mij dat nummer aankwam. Ik zei, nou geweldig. Nou, dan ging ik mee aan de slag. Has het hertaald of has het vertaald? Ik beziek je mijn vertalingen altijd zo dicht mogelijk bij het origineel te blijven. Want ik wil de tekst rucht dat doen. Ik bedoel, een stukje muziek pakken en daar een compleet oren tekst op maatje, dat is, vind ik, gemakzucht. Frans Pollaks die had natuurlijk bezocht een bepaalde emotie op te brengen. En die emotie leidt natuurlijk ik in het muziek. En dan vind ik van, dan moest ik zo dicht mogelijk bij die, daarom hier Mario dit nummer ik uitzag. Ja. Daar zit emotie in. En dat jest. En die moet weer weer omkomen. Dat. Nou. En ik denk dat ik dat 4 uur nachts lesje wien erbij, nou de kerst het wel. Nou, ik denk, ja, dit is het wel. Ja. En dan, toen zie je het op een mail. Ja, ik En was dan- helemaal... En dan begint er natuurlijk een oorproces van, past het qua ritme? Want dat is natuurlijk belangrijk. En dan hier en daar past het nou wat aan. Ja, de harde vuist. De harde vuist, ja. Dus die is eruit gehaald en daar De- hebben we de de laatste laatste tuut tuut. van gemaakt. De laatste tuut. Nou, die was natuurlijk prachtig in combinatie met mijn verhaal. Ja. Ja, ik was helemaal sowieso flabbergasted dat hij het zo gauw voor elkaar had. En, en dan gaan er gewoon wel dingen in je hoofd spelen van... Ja, oké, nou heb ik dus het liedje, dat is vertaald in het Fries. En nu? En toen begon jij over, het zou natuurlijk wel geweldig zijn als je dat zou opnemen. En hij had kunde aan Peter Krako, dus we hebben een keer afgesproken met Peter bij jou thuis. Ja. En Peter, zat op dat moment, was een beetje herstellende geloof ik. En op enig moment zei hij van, daar heb ik wel zin aan. Dus het heeft wel een paar maanden geduurd. Ik geloof, een paar maanden later, toen kwam Peter weer op de lijn. En toen heeft Peter samen met mij een soort demootje opgenomen, akoestisch, in zijn studiootje. Ja, dat was al geweldig. Alleen het Fries was natuurlijk verschrikkelijk. Dat was echt... Ja, dan moest er wat aan gebeuren. Waarom moest het in Fries? Oh, voor mij maakte dat gewoon... we zijn nu aanbeland dat het de cirkel rond maakt. En dat maakte gewoon de cirkel rond. Ik ben niet beland in Friesland. Ik heb de liefde van mijn leven hier ontmoet. Ik heb hem ook weer los moeten laten. En dan kom je zo'n liedje tegen. En dan moet het gewoon in het Fries. Maar je kunt natuurlijk altijd horen dat ik geen Fries ben. Maar ik denk, ja, scheid. Maar ik ga het wel doen. Dus Peter heeft de klus aangenomen. En die heeft contact gezocht met Sietse Huisman en met Hubert Heringa. Natuurlijk ook niet de eerste, de beste muzikant. En geweldig. En die heeft daar een prachtig arrangement van gemaakt. Dus ik hoorde dat arrangement met de mondharmonica van Hubert. Nou man, tranen natuurlijk te over. En jullie ook, hè? Je hoorde ook het liedje en toen had je ook zoiets van... Piekenvel. Piekenvel. Ja, Piekenvel. Hè, Ja. zie je. Ja. En toen zijn we met Peter en de muziek en met Wiebe de studio ingegaan. En ik zal niet zeggen dat het een zware bevalling was, maar eenvoudig was het niet. En toen de puntjes op de i en alles goed uitspreken. En dan, nee, net goed, opnij, weet je wel, en weer opnij. En met uiteindelijk het resultaat wat nu op de cd staat.
Ja, dan ben je 62 en dan heb je een debuutsingle. Ja, wie had dat ooit gedacht? Maar het maakt het gewoon zo compleet. Ja, maar je hebt dat ook prachtig gezongen. Ook met die emotie, die voel je door het hele nummer heen. Ja. En dat is ook een kunst. Ja, Ja. een tekst is een tekst, maar... Een tekst is een tekst, maar het is natuurlijk van, hoe zongst hem? Ik bedoel, de mooiste tekst kan gewoon als bagger naar voren te komen. Maar Mario had het gewoon geweldig ingezongen. Piekenvel? Ja, Piekenvel. Nog steeds. Ik ga de jongens wel eens gezeten, eer gezien. Ja. Ja, mooi. Nou, dat is toch, dan is het toch helemaal gaaf als je dat ook bij andere mensen zo teweeg kan brengen. Want dat is toch eigenlijk de bedoeling van muziek? Tenminste, vind ik. Ja, en nu gaat het balletje rollen. En ik heb eigenlijk... we hebben het nummer gemaakt en we gaan het ook... het wordt ook uitgebracht, allemaal met toestemming van de uitgevers en van Frans. En daar heb ik niet zozeer verwachting bij. Ik bedoel, het is niet zo dat ik nou wil doorbreken als zangeres of zo, helemaal niet. Maar ik zie wel hoe het loopt. En ik weet dat er een aantal mensen ongelooflijk trots op mij zijn die van boven kijken. Ja. Chance leeft als Ja. kist, dat ik daar nog die stem herken. En dan zweef ik samen mij op die liedje en draai mij nooit meer om.